Dían héine. Oh, hallo! Wil u klein sin? Sé íana haun. Ach, wil fisak het Jane Shorsa íana haun. Wel, vid mi tuarm sin nog agucht. Clunne tuat, maar is triche i de nuige. Biat de katel tran la. Agus, ha súlen morachke. Wil I akket? Sjuch, kalja geuge. Kerson nach Jean sin che kalig. Sjo, na jeme sin. De lekken krive je gach meet. Sulen. Pies karst na pies foam. Pjaun. Glug. Schisser. Karst gjauw. Eis karst dachtje. Jan kerkov it pies karst. Eis gjere mache. Stoche gefeemu teich voor innewach is een show jano. Jan da kerkov en die sulen gaan galje rietje. Gjere mache, het eerst hier kutjachig voor innewach is een show jano. Glugat is de kerkel de smoe. Stukjes na sulen. Als je een sansken cheet, ik ga je eigen er roet een eigen naar hè? En is jare mag trianten en die jou op gaan ga je eigen. Glu het er na sulen na. Een oorsen, vijf kutsch in het tuljakken, is keer keet piesen pikken en die klozen agus kassen. Glud da guljak krive is koel na sulen. Agus glug na ga ille ikke woon. Agus is een paarst me jiddig. Glud duljakken na varach gach tuv, vis maar ichtje na kalligeetje, is ons gejeetje eiche skeke sjoelach tranaar. Wat we zien naar katel. Als hij misje Jeno een paars me jiddig, zo zullen des in de reinchen kunnen hieren ze. Jan kerkel het pies karst is gjere macha. Jan da kerkel er zijn sulen is gjere machat. Glugat is de kerkel is moe. Stikket na sulen. Een oorsen gjere mach trianten is een kop is glug etter na sulena. Hij is skettige let duljakken je gach sjorse. Wil u tjesje als een feestje? Tada! Hij kan het maar, nachel. Hoorst je tapbelet? Hij is tapbelet ze kutjachkes aan de vikale doen. Genachures, cheerio!